Welkom stiermensen. In deze week hebben jullie mee te maken met een jong stiermaker of steenbokpersoon. En deze steenbokpersoon is een young person. Mensen gaan even recognize wat deze young person heeft gedaan. Iets mee te maken met some sort of a start that this young person willen hebben. And create some sort of a documentation in order to acquire geld van a bank or financial institution. En deze person wordt gepakt, okay? Dus, sommigen van jullie dat ook voor some sort of uitbetaling, dit kan best wel binnenkomen. Sommigen van jullie, je project gaat even op pikken. Zeg, je hebt een ondernemer en het was een beetje langzamer. Ik ga het echt oppikken, omdat mensen gaan even recognize dat je doet goed werken. De rechter have now gepakt a Ramley of Boodschatten person and recognize that deze young Ramley of Boodschatten person samen met a Visgrave of Scorpion oude vrouw have iets gedaan dat was niet door de bocht. Nou mensen recognize een zeer smerige spelletje. En ik zie dat de rechter komt keihard. En de advocaat of zo. Er is een probleem dat is hier aan de hand. Waar een Ramley of Boodschap person en een Visgrave of Scorpion mensen recognize. Die twee zijn niet family. En de twee hebben some soort of een manier geld gekregen aan de volste benodigdheid. Some sort of a project opgezet aan de volste benodigdheid. Mensen recognize dat deze person is niet de eigenaar van een project. Mensen nou komen achter de oneerlijk spelletje. Ik zie dat mensen recognize dat sommige van jullie Taurus heeft some sort of geld gegeven aan een Visgrave of Scorpion person. En hoe is dit gegaan en hoe is dit? Misschien het is je kind, moeder of vader. En some sort of a situatie met geld. Ik zie dat nou die gaat echt terug gaan kijken. Dus dit kan de sociale dienst of de kinderbijslag. Dat achtergekomen dat sommige van jullie stier. Daar is some sort of a fraud met kinderbijslag en zo. Een vriend of een kennis had geopend voor een heleboel geld. Het gaat niet lukken omdat mensen recognize dat deze person heeft samen met een partner of zijn vrienden of kennissen en zijn kind heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Ik zie dat mensen gaan zeggen, nee, deze person krijgt geen geld. Dus misschien is een situatie waar je moet iemand kan uitbetalen, maar die gaat even achterkomen dat diegene en zijn partner heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en heeft een heleboel geld verstopt in een kinderrekening, oké? Dus het is zoiets als deze person doet zoiets als even, die hadden geen geld, maar de geld was al uitbetalen. En de vrouw of man hebben de geld gestopt in some sort of a kinderrekening. En mensen recognize that. A bank financial institution is here. En die gaat nou echt achterkomen wat iemand heeft gedaan. Oké? En het is zoiets als de bank financial institution recognize dat a young man of vrouw, dat is een steenbok. Deze person is jonger dan 50, heeft een heleboel geld genomen. En heeft deze geld samen met zijn partner kunnen verbruiken of opgenomen. En gebruiken aan de mensen om de geld te nemen. En mensen gaan nou recognize wat de mensen hebben gedaan. Dus ik zie dat een kennis is zoiets als een kennis had geholpen om geld te krijgen. En ik zie dat de rechter gaat zeggen nee, vanwege doordat deze man of vrouw de geld was al uitbetalen. En deze man of vrouw heeft de geld genomen. Dus deze man krijgt geen geld. Hij moet de geld nou van zijn vrouw of zijn partner even gaan innemen vanwege dat de geld was uitbetaald. Dus het is een situatie waar ik zie de rechter gaat opstaan en zegt nee,
Deze persoon krijgt geen geld. Hij is al lang weggelopen. Hij moet er best wel uitgezien dat dingen worden opgelost, maar hij is zelf weggelopen. Dus is een situatie voor sommigen van jullie waar ik ken dat een partner je hebt een huis gekocht met iemand die heeft weggelopen. En de rechter nou zit een heleboel dingen te bekijken en zegt nee. Hij is zelf weggelopen. Dus het is de achterblijvende persoon gaat even door. Hij heeft zijn beslissing genomen en heeft weggelopen, oké? Sommigen van jullie komen achter dat een visschreef of scorpion vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en deze vrouw wordt gepakt. Deze vrouw heeft een heleboel geld genomen aan de valste benodigdheid. En ik zie dat sommige van jullie is kennis van jullie. Kennis van jullie hebben een heleboel geld genomen aan de valste benodigdheid. En mensen nou recognizen hoe oneerlijk kennis van jullie zijn. En mensen gaan zeggen nee, deze persoon wordt niet uitbetalen. En deze persoon krijgt geen geld vanwege dat deze persoon was niet eerlijk en oprecht met de situatie. Dus ik ken problemen met de kinderbijslag, problemen waar de rechter gaat even recognize dat iemand had kinderbijslag gekregen wanneer een kind was there is some sort of a speling with geld en kinderbijslag. Dus deze persoon is in heel veel problemen gekomen. Van deze persoon hebben geld genomen richting kinderbijslag. En hebben heel veel geld genomen. Dat was zegt dat ze hebben een kind. En mensen komen achter dat is niet waar. Ze hadden geen kind. En hebben geld genomen. En zegt dat ze hadden een kind. Dus ik zie dat iemand wordt gepakt en is een kennis van jullie. Het is niet echt jullie. Vanwege dat ze heeft aangevraagd voor geld voor kinderbijslag wanneer ze hebben geen kind of de kind dat ze hebben aangegeven was niet van ze. Dus dit is een serious situatie omdat mensen gaan nou recognize wat een devastated situatie. En ik zie dat deze bank of financial institution komt keihard op een stiermaker of steenbok dat hebben geld opgenomen en ze hebben geld. Is as if deze persoon apply voor geld, kinderbijslag geld. En deze persoon heeft geen echt kinderen, weet je. Dus ze kunnen iemand kindnaam verbruiken. Dus heel veel van jullie, je hebt problemen met een jonge rammelie of boodschappen. En ik zie deze problemen, deze persoon is in een heleboel problemen. En de rechter gaat nou achterkomen wie deze jonge rammelie of boodschapperson is. Omdat de rechter nou recognize dat een project is niet voor deze rammelie of boodschapperson. Is as if deze persoon heeft zijn naam op een project gezet. En zit te spelen. So it says zij have some sort of a zaak, a rammelie of boodschapperson. En de rechter gaat even recognize, ja, het is niet zijn zaak. Dus waarom heeft ze haar naam daar opgezet, weet je? Dus het is een probleem waar ik zie dat mensen is echt onto een rammelie of boodschapperson voor iets wat ze hebben gedaan. Nou, sommige van jullie misschien hebben een partner dat is een visschreef of scorpionnetje. En deze visschreef of scorpionnetje en hun partner of kennis willen een heleboel geld. En ik zie de rechter en de corporation gaat even stevig in de schoenen staan en zegt nee, deze geld wordt niet uitbetalen aan deze mensen. Vanwege dat we hebben some sort of onderzoeken. Dat is ondergang over deze mensen. Vanwege dat deze mensen hebben heleboel geld gekregen aan de valste benodigdheid. Dus het is een situatie waar het heeft niet direct mee te maken met jullie stier. Maar jullie stier zit een onderzoek te plaatsen. En de rechter komt in. En de rechter staat daar. En is some sort of a rechtszaak. Je kunt kinderbijslag, rechtszaak en dat soort van ding. Waar een kind moet een heleboel geld of iemand
gebruiken kind om heleboel geld te verdienen over de rok van een kind. En mensen gaan recognize dat dat kind was niet voor ze. Zo, echt waar. Ik vind het zo goed dat deze mensen worden opgepakt. Omdat deze mensen kunnen gebruiken om de mensen informatie of kindinformatie om bij heleboel geld te komen. En nou mensen recognize, omdat ik zie direct en deze eye-professional person recognize de connectie tussen deze viskreef of scorpion person en deze ramli of boodschap en recognize dat hun hebben geld ontvangen onder volste benodigdheid. Toedeledokie. Dus het is een groot probleem en jullie stiermensen gaat nou even recognize, want deze vrouw kunnen zeggen, oh, het is mijn dochter of is mijn zoon of zo. En hebben aangevraagd voor een heleboel geld. En bij de verbruiken van iemand anders informatie en data. En geef deze persoon om some soort van aanvragen te krijgen. En de rechter gaat het even naar beneden. De rechter recognize dat deze vrouw, samen met deze vrouw, ik ken 2 vrouwen, een oude en een jonge, een oude viskreef of scorpion, een jonge viskreef of scorpion, recognize dat deze 2 vrouwen hebben some soort van oneerlijk spelletje om bij heleboel geld bij te komen. Oké? Een project wordt uitbetalen, some soort van uitbetalen van een project. En voor sommigen van jullie dat je ondernemer was een beetje heel stil. Mensen gaan nou achterkomen. Waarom is dat je client ging ergens anders en die gaat het echt decoyen. Oké? Namaste, tot volgende keer.